muziek mij meenemen. Het neemt mijn lichaam over. Het neemt mijn geest over. Ik heb geen controle meer. Bij elke ademhaling die ik neem, krijg ik een gevoel van vreugde. Hier mag en kan iedereen zijn die wil zijn. Labels en hokjes gaan in rook op. Iedereen doet mee. De muziek bepaalt het verloop van de avond. For tonight, God is a DJ.